Ja. Ja. Wat zit hier net mooi. Ja, lekker. Ja. We zijn aan het uitrusten van fietstocht. Ga je hem fietst? Ja, nu 35 kilometer. 35 kilometer. Waar kwam je hem waai dan? De wind. Even vast. Je komt net uit Friesland. Nee, we komen niet uit Friesland. We komen uit Brabant. En hoe is het met jullie Fries gesteld? Ja, slecht. Slecht gesteld. Ja. Ik vroeg waar jullie dan net vandaan kwamen met de fiets. Dat jullie 35 kilometer hadden gefietst. Van Jouweren. We komen van Jouweren. We hebben het Tjeukenmeer gedaan. Tjeukenmeer, zo. Ja. Nou, dat was wel mooi. Ja. En de eerste keer in Friesland? Ja, eerste keer in Friesland, ja. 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 Mooi hoor. Ja, vind je het mooi? Ja, vind ik mooi. Ik vind Ja. het echt mooi. Ja. Het is gewoon anders dan bij ons, want wij hebben dan Zeeland natuurlijk. Maar dit is toch anders. Ja. Het is gewoon, anders. Daar is hier eens meer eigenlijk te doen tussen de wateren, zeg maar. Tussen de meertjes, watertjes. Ja, is toch iets meer te beleven. Ja, wij houden van fietsen. Ja, zeker. We hebben nog gewone fietsen. Dus geen e-bike. Nee, gewone fiets. Dus flink doortrappen. Ja, En doortrappen. maar vandaag valt wel mee. Maar gisteren was het ook wel flink doortrappen. Eergisteren helemaal. Ja. Het was ook koud. Nou, ik zou zeggen nog lekker fietsen door Friesland. Ja, dat doen Ja, we. dat doen we En zeker. hopelijk komen jullie snel weer een keertje terug. Ja, zeker. Ja, misschien wel. Misschien wel. En de B&B, daar gaan we sowieso op terug naartoe dan. Ja. Ja. Fijne dag. Ja, Oké, dankjewel. Hi. Dag.